teken. 651 van het teken afkomstig en Kooistra. En Kooistra. En Kooistra aan de lijn gelopen 610. Op de tweede plaats is nummer 53, afkomstig van Holdemark. Nijmeijer, daar ook de been achter hem aantrekken. Maar waar is het weer 53 van Holdemark. Buiten staat de koop. Maar voor de zekerheid zal ik wel een aan de Burger van hem vragen. Aanhouding. En het nummer 53. Verderop van Rijn. Nummer 53. De man die de auto te koop heeft staan. Ligt op de tweede plaats. 651 tot het start van de laatste ronde.